Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, een klein beetje bewolkt. Het weer is goed. Dus wat wil dat zeggen? Dat is een goed weer voor de planten. En als het een goed weer voor de planten is het lente. En als het lente is, dan ben ik op zoek naar Diana. Goedemorgen, Diana. Goedemorgen, Ton. Hoe gaat het? Goed. Ja. Weertjes top, hè? Dat is fantastisch. Een beetje vochtig weer is goed voor de planten. Het is niet te koud. Het mocht natuurlijk minder gaan regenen, maar goed, ook dat hebben we nodig. Maar goed, het voorjaar is echt al volop bezig. Al eigenlijk vroeger dan dat we verwacht hadden. Dus, Nu is eigenlijk de tijd voor de planten, als ik het goed begrijp. ja. Ook voor de putjes en zo, die kunnen nu beginnen te zetten? Ja, die kunnen ze nu beginnen te zetten. Maar ja goed, nogmaals, mensen die nu echt nog buien en hagen willen gaan poten met blote wortel, die moeten niet meer te lang wachten. Want alles is uit aan het springen, dus het gaat heel snel dit voorjaar. Ja. Maar dus toen was nu eigenlijk kunnen ze nu dadelijk nog met blote wortel en die uit de pot later. Moet de pot kan ze continu blijven planten, maar als ze nu nog beuken, liguster, buim, dergelijke uit de volle grond, dan moeten ze niet meer te lang met wachten. Ja. Dus dat je nog zeg maar een maandje of zo gaat? Een maandje, ook nog al een maandje, en dan kan best nu dit voorjaar heel snel stopt hier. Ja, klopt. Ik zie die boeten zijn ze volop bezig met de bakken te reinigen, of wat zijn ze eigenlijk aan het doen? Die wordt ook alles zuiver gemaakt. De windje gaat natuurlijk altijd laat altijd sporen. Hoor. En dan zijn we alles zuiver aan het maken, nu in het richten, volledige nieuwe voorraad met vaste plantje gaan we krijgen de komende week. Met sneeuwen bijvoorbeeld, het sneeuwen van de hortensia's, het sneeuwen van de rozen, alles wat bloeit noorderlangs de dag kan ze nu gaan sneeuwen. Oh, dan is het eigenlijk, ik zie door ze aas in de hand, je hebt ze toesloten liggen, dus ik kan het niet gaan doen. Met jeukt het ook al om te gaan sneeuwen, maar goed, het zal een heel kort seizoen werden voor ons. Dus ja, mensen, als je wilt gaan poten, dan wacht niet te lang. Wie meent ze kort seizoen? Wie moet je me dat voorstellen? Ja, ze zien nu eigenlijk alles is al uit aan het springen. Het loopt echt, volgens mij al zeker 3 weken voor op normale tijd van het jaar. Oh ja, dus, dan is het de beurling ingekort 3 weken. Ja, dat is snel. Dus is nu al echt de prunessen, alles is uit aan het springen. De knopjes, de grasjes bijvoorbeeld, die moesten nu terugknippen, wil ze weer nieuwe mooie frisse grasjes krijgen. Hé Diana, doe heb je nog niet geknipt, zeg. Nee, ik zie, het zit er nog, natuurlijk zit het er 's winters altijd mooi bij. Maar nu is eigenlijk wel echt de tijd voor ze gewoon terug te snoeien. Dus het zit ook in de planning een beetje in nog als we tijd ervoor krijgen. Dus al die grazen, die gewoon echt tot ongeveer een 5 centimeter boven de grond knip ik ze af. En dan gaat het best wat snel dit jaar, voordat er weer, als er weer nu gras op zit. Ik stel nog, je hebt de fout gemaakt dat je het voor de winter hebt gedaan. Is dat dan erg? Als het voor de winter is en het gaat vrezen, dus kans dat het gaat bevrezen. Dus daarom zeggen we altijd wachten tot het voorjaar. En dan kan ze zo gewoon flink goed terugsnoeien. Geldt ook voor de ruesjes, want je ziet, die zijn allemaal uit aan het springen. Zie je? Ah ja? Ja. Die beginnen nu alweer nu bloemknoppen te maken, maar deze die werden eigenlijk tot zo kort teruggeknipt. En dan werden ze flink bemest. Ja, en dan gaan ze weer ganz volledig... Dan kunnen ze even gewoon nu nog knippen dan? Die moesten nu knippen. Dus, Oké. Ja. Als ik ze nu zo laat staan, dan waren ze aan zo groot. Dat vind je niet net. Of dan moest het net vinden. Maar dan krijg je gewoon van onderop begint er uit te springen en heb ze weer een hele mooie roze strook staan. Ja, daarvoor ben ik gisteren ook naar de kapper toe gegaan en ik denk, laat ik maar even door. Ik zie het. Ja. Ja, de krokusjes en de narcissus zijn al uitzinnig, hè? Ja, het gaat inderdaad snel. Krokussen zijn meestal de eerste, nu de narcissen, dus de hyacinten beginnen al, de tulpen beginnen al omhoog te komen. Ja, dus... maar dan hebben ze toch van tevoren moesten ze dan toch planten, want anders hebben ze niks. Ja, bollen die moesten rond oktober in de grond zetten. Ja. En deze... dat voor in de uitzending. Ja, dat klopt. Ja, dan hebben we de hortensia's. Ze staan er nu nog, maar die werden ook gans teruggeknipt. Ook nu pas? Ja, nu. Dus nu, normaal wacht ik nog even, maar in dit geval, omdat alles zo snel gaat nu, werden ze, als het goed is deze week, werden ze teruggeknipt. Ja, maar je die
die struik die zit al helemaal... wat zijn dat voor struik? Dat zijn rhododendrons. Ja. Ja, die zitten vol in de knoppen en die gaan zo meteen gewoon die uitkomen. Maar die moesten dus niet snoeien nu. Want dat snoeit ze dicht de bloemjes strooit. Ja. Ja. En natuurlijk die dennenboom, die moet ik gewoon niet snoeien, want er zitten de lemkjes nog in. De kerstverlichting nog. Ja. Maar goed, dat ze dan, ja, hier zie je zo, hier daarvoor, die strook wat ervoor stukjes, zie je, zitten vol in de bloemknoppen. Dus ja, laat het voorjaar maar komen. Dus als er 14 dagen, als je hier komt, dan is het helemaal Kaal. kaal. Oh, ik dacht, Nee. ik dacht dat er ook hier nog het bloempjes Nee, waren. ook er hoor, komen want er zitten bloempjes. dendrons en Achter zo. kom eens kijken wat nu heel mooi is in die prunessen. Ja. Ja, dit mocht ze natuurlijk niet knippen, hè? Nee, want dan knip ze dicht de bloem. Dit moest ze, ja, dit hoeft nog niet gesnoeid te worden, maar als er dicht gegrond werden is, dan zeg ik snoei hem direct naar de bloei. Er zit nu volop in de bloemknoppen en de magnolia's. Die moeten nog goed van komen. Maar ja, dat is prachtig. Hetzelfde wie hier de prunes, de sierkaars ook. Mooie kleur, ja, het is gewoon echt een prachtige blikvanger voor in de tuin. Ja, dat is juist eigenlijk met een beetje overzicht in het tuinhuis. Dat ze altijd wel een bloemke hebben, zijn Ja. die groensups en... Ja. Oh, het een moet dan nog komen, dan is het dan er al. Ja, zeker. Ja, dat is belangrijk. Hè. Moet ze altijd, hè. Ze moeten gisteren echt voor ieder maandje gaat neerzetten wat een bloeien is. Ja, En dan kan ik bij dich natuurlijk voor advies komen, of niet? ja denk ik. Net. Ja, want mij moet je dat niet vragen, beste kijkers, want ik weet het dus helemaal niet. Ja, maar goed. Nu is het echt de tijd voor in de tuin aan te poten. Ja, het is, ik zal zeggen, de slente, de vogeltjes zitten in de lucht, fluiten over. Ik zal zeggen, we komen niet de volgende week terug Ja, en dat zeker, is nog ja. heel lang is de tuin. Als de tuinhangers en dan gaan we eens op pad. Ja, want we gaan gaan eens gewoon- kijken hoe de planten terechtkomen. Ja, we gaan de beste kijkers, we gaan samen over een Limburg kijken, hoe Limburg plant, overal planten neerbrengt. We gaan maar tot Nijmegen verder dus niet. Maar dat is niet al te weten. Nee, dat valt met. Ik zal zeggen, tot de volgende week, dat is even honger week. Maar het blijft even goed aanpoten met Ton en Diana. En- Oh nee, met Diana en Ton. Ja, Nog eens op. en Olaf. En Olaf die staat achter de camera. Olafje, tot de volgende week. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.